wat wij hier dienen hebben, is iets... Dat zou ik iedereen net zomaar aanraden. Want dat is een avontuur wat je net van tevoren beschenkt kennen. Je kunt net incalculeren, verzin ik de yield? Verzin ik überhaupt wat? Hoe kom ik met die meesten kleer? Er is niks. Er is wel een stal en er zijn wel wat keien en er is wel loon. Maar in principe is er niks. Als je naar Denemarken gaat, naar Amerika, naar Nieuw-Zeeland, daar is of in Holland is hetzelfde dus. Er is een dorp en daar staan boerenplaatsen en dat staat er al jaren. Zolang als maar wiet staat er een plaats. Of door een ruilverkaveling gaan ze wel boeten het dorp, maar die familie is er altijd nog. Over de jaren heen. Als Duitsland, wat is daar gebeurd? Er waren wel boeren, maar die boeren moesten in de 60 jaren alles aan de staat oudjaan. Dus die boeren zijn er helemaal niet meer. Zijn overal fabriekshallen heen gebouwd waar kei in zitten. Aus jeder Mark, jeder Stunde, aus jedem Quadratmeter Boden und jedem Gramm Material einen größeren Nutzeffekt zu nehmen, ist unser Ziel. De familie Breitsma, afkomstig van de Gediek, jette in 1991 bij de eerste Friezen die de stap wegen naar de jeddere DDR. In het dorpje Daansdorf, krekt onder Berlijn, kochten ze het veebedrijf van een landwirtschaftliche productionsgenossenschaft, en ze neemde LPG. Jeder bestier ze wat het volslaan het dorp van dit grootschalige steedsbedrijf met bargen, kei en bouwlaan. Na de wende waren het bouwlaan en de bargen oernaam toch eerst Duitse ondernemers. De 28 maaiwerkers van de veehouderij winnen te oud, of dwarden het risico net om de sfeerverouderde veehouderij oer te nemen. De Breitsma's, die al een paar jaar in West-Duitsland werden, dat zijn eigen bedrijf in aanrasteringen heen, dwarden het avontuur wel aan. Maar het verhuisje naar een laan dat de wonden van het verliezen amper verwerken had, zou net afvallen. Als dit al je wetten hier, wat hier in Noord-Duitsland gebeuren zou, het opbouwen, niks weten, de wetten weet je niks van. En hoe de bevolking is. Als dat wetten hier, weet je nooit dat er niet meer heen gaat. En toch ben ik hartstikke blij dat je zit. Want we hebben er wel wat van maken, vind ik. We hebben alles goed aan het rennen. Zoveel als goed rennen kan. Zo. Maar als we dat al wetten hier, hebben we het nooit doen. Das war unser Bereitschaftsplan. Und danach wurde gehandelt. Wer sonntags dran stand, der musste auch sonntags hier erscheinen, wenn er in der Panne ist. Oder mitten in der Nacht. Wie oft war ich nachts hier, wenn Stromsperre war? Dann musste ich die Stromaggregate anschmeißen, damit wir morgens um 3 Uhr wieder melken konnten. So sah das aus. Ja. So. Das ist der Bereitschaftsplan für Monat November. Kollege Neumann war der Vorsitzende, einer von der Leitung. Und einer von den Melkern, das war der Kollege Jakelitz. Und dahinter steht mein Name, Kollege Kase. So. Ich war ziemlich oft dran. 14 Tage später war ich schon wieder dran. Aber das ist noch schlimmer. Ich sehe gerade, hier bin ich jedes Wochenende dran. Also war das schon 1991, so kurz vor Schluss. Die anderen Schlosser waren schon weg. Der Schmied ist in Rente gegangen. Der war 67 Jahre damals. Und der Elektriker und der Schlosser, die waren ziemlich jung. Die haben sich aus dem Staub gemacht und haben andere Arbeit gefunden. Und zum Schluss war ich noch der alleinige Herrscher hier drin. Mit einer leeren Werkstatt praktisch. Ja, war Schluss.
ons following. Mijn scootje en mijn wiet en het helemaal zakken kunnen zien. Als ik maar mijn scootje van Friesland begin, dan denk ik zo waar blijft de tijd maar rust in. Scootje stelen is mijn op. Had ik meersmelk, dan begin ik om 4 uur. Dan stuur ik meestal een kwartier voor 4 op. En dan ga ik te melken en dan had de melk die is, dus dan een jaar wachten of zo ongeveer. En dan begin ik orenwerkjes te doen. Stal, vaaien en zoiets. Ja, en dan om een kwartier van Jon en koffie drinken, een jaloek of zo. Ja, dan na het jaar na koffie drinken is dan loonwerk aan de beurt. Stront erin, jaren erin. Dus meer wat er maar aan valt. Medisch is ongeveer hetzelfde als meest wat tollen. Ja, en medisch is meestal melken. Als ik niet melken hoef, loonwerk terug of in de stal. Zo'n beetje of een machine repareren wat er aanvalt. Of zo wat. Ja. En dan is het meestal 6 uur of zo. Is dan daar voorbij. Het rent meestal een beetje langer, maar dat is in plaats van net uit bij de boer. Baalt er nooit van? Soms had mijn broer soms toen vakantie hier. Toen moest ik 2 weken achter een maand melken. Toen werd ik wel een beetje. Wist ik echt kapot dan. En hier kan ik net zo volle zin meer aan. Maar nou, ik word het wel weg. Frits Hazeloff wie in de DDR-tijd een van de afdelingsleiders van de LPG in Daansdorf. Maar nooit van Hette, want ik hij wie jeder zelfstandig boer. Wir hatten eine 36 Hektar Wirtschaft hier. Da hatten wir mal 5 Zuchtpferde, 2 Stuten mit bei, dann 7 Kühe, Milchkühe und so 15 Stücken Jungvieh, 30 Schweine. Ja, und mein Vater ist 49, schon verstorben. So dass ich mit 17 die Wirtschaft die schon übernehmen musste. Das war natürlich sehr hart. Naja, und dann kam eben 60, wo wir dann Zwang hier in der LPG gehen mussten. Waren wir erst LPG Typ 1, da wurde nur die Feldwirtschaft gemeinsam gemacht. Die Viehwirtschaft hat jeder selber. Und von 61 wurden wir dann Typ 3. Da war dann eben alles weg. Vieh, Pacht bekamen wir nicht, ja nicht. Werden Ihnen ja die anderen Kollegen auch noch sagen. Und ich hatte mich eigentlich immer geschworen, in der LPG keine Funktion zu übernehmen. Aber ich musste dann eben damals die Feldwirtschaft hier übernehmen. Ich war in der LPG-Tierproduktion, Werkstattleiter und Schlosser, alles in einer Person. So, dann waren wir insgesamt 3 Mann. Und da wurden sämtliche Arbeiten, die angefallen sind, durchgeführt. Reparaturmäßig in erster Linie. So. Im Stall sowie Technik, mobile Technik. Und Schweinestall gehörte ja auch noch dazu. Der Kuhstall mit 720 Kühe. 340 Zuchtsauen, 4000 Läufer im Jahr produziert, ja, 100, 200 Mastschweine in etwa. Tja, wir haben immer darauf geachtet, damit Ordnung herrscht und alles erledigt wird, was anfällt. Naja, und seitdem ich nun nicht mehr hier bin, der Herr Breitsma die Sache hier in der Hand hat, wird ja die Werkstatt so intensiv ja nicht mehr genutzt. Wa? Da ist das mehr oder weniger ein Abstellraum geworden in der Richtung. Ja. Wo haben Sie gearbeitet? Hier oder da im Kanton? Vorwiegend hier. Hier.
Hier war ein Schraubstock. Hier hängt meine Werkzeugkiste dran. Ist noch zu sehen. Da war ein Schraubstock, eine riesen Werkzeugkiste, ein Schweißapparat. Ja, und hier auch eine Werkzeugkiste ist ja noch teilweise dran. Ja. Es hat sich hier abgespielt, grundsätzlich. Oder am Schmiedefeuer auf dem Amboss, wir hatten aber einen Schmied auch dabei. Der hat vorwiegend Schmiedearbeiten durchgeführt. Es lief. Es hat sogar Spaß gemacht. Goedemorgen allemaal. Wij, familie Breidsma ben hier. En dat is Willem Breidsma, Ali Breidsma, dat is mijn vrouw. Dan hebben we 2 zwanen, Rudy en Marco. En een lief dochterke van 10, Annika. En een grote dochter van 18. Die wen het ergens oors. Die is met de vrienden van Trogong. Je weet hoe dat bij de natuur is. Nou, wet en personeel weer minder. Maar in ieder geval, waardoor dat je mij in principe voort hier altijd met 3 man. Nog een Oost-Duitser hebben we erbij. Een richtige Oost-Duitser. Hè? Daar ben we heel trots op natuurlijk. Want iedereen heeft net een richtige Oost-Duitser. Maar Marco die hier op het moment die weer op gymnasium. Willem Breidsma kwam min of meer toevallig in Eerst-Duitsland te landen, doordat toch zijn bedrijf uitnoegen waard voor een beurs in de omkritten van Berlijn. Toen is bij mij een beetje een luchtje opgegaan, want wij zitten daar en er waren een paar meer mensen, maar al die mensen die rond zo'n beetje met de kop naar beneden daar en dan sprutsen ze aan. Nou jongens, wat is er los hier in de DDR? Ik zei, waar ze hier niks doen? Ah joh, nee, hij zei, dit is alles, ja ik weet net, sinds die murren omvallen is of voorthellen is met de meesten iets gebeurd. Nou, ik zei, dat snap ik net. Ik zei, dan moet die mensen niet allemaal wat helpen. Nou, en ik keer toen mijn permee praat van die LPG's, nou, wat je bekend binnen. Nou, hij zei, wie is wat hier in Daansdorf? Dat weet ik net verder. Oh, nou, ik zei, let maar dan maar een daar. Nou, en ik hierheen. En veer ik nooit weer, die in de brigadier. Hij zei, nou, zal ik je hem zelf letten. Nou, en dat stond allemaal kei, hè. Een rij van zetten, nog een rij van zetten, nog een rij van zetten. En weer, oh ja, kei. Ja, wij willen net verder. Ik zei, Jim willen hier net verder? Ik zei, dat kan wel net weer. Ik zei, dat doe ik het toch? Zal maar uit gekkigheid. Nou, en hij zei, meer staat? Ik zei, zeker. Hij zei, nou praten we eens weer. Kom 4 dagen maar eens weer. Nou, ik ben 4 dagen weer heen. Nou, dat weer toen, Pinkster wie ik geloof ergens eind maai, begin juni week hier weer. Ja, zei die man, doe dat maar. Nou, ik zei, klaar jong, doen we dat. Da war ich erst sehr misstrauisch. Meine anderen Mitglieder auch. Aber man muss das einfach so erklären, wir sind in der freiwilligen Liquidation gegangen mit unserer gesamten LPG, da sich kein Eigentümer aus dem Ort gefunden hat, der die LPG mal übernimmt. Unserem Alter, die haben sich alle mal gedacht, wir sind schon zu alt, das zu stecken. Die jungen Leute hatten kein Interesse. Ja. Und so hat sich das dann eben ergeben, dass wir gesagt haben, wir lösen die LPG auf. Wir haben das schon begrüßt, damit jemand kam und den Mut hatte, das zu übernehmen. Obwohl wir auch sehr skeptisch waren. Sehr, sehr skeptisch. Zuerst haben wir alle Mann immer gedacht, Wilhelm, der sahnt hier etwas ab. Verstehen Sie? Und ist mal wieder verschwunden. Aber das hat sich dann doch ganz schnell, sind sie doch anderer Meinung geworden. Er hat ja auch alle drin gesteckt. Musste natürlich mächtig arbeiten. Also das muss man ihm lassen. Ich weiß bloß nicht, wo der plötzlich herkam damals. Plötzlich war der Holländer da, 1991. Tja. Stell dir mal vor, er hätte sich keiner gefunden, der das übernommen hätte. Von meiner Sicht schon gesehen, von die 3,5 Hektar habe ich 1,75 Jahre. Es ist ja so, wenn sich keiner findet da, das steht, der Grund und Boden gehört den Eigentümer und das Ding wird nicht mehr genutzt, dann kann mir doch der Staat in der Auflage erteilen, ich muss den ganzen Kram mal abreißen. Dann bin ich ein armer Mann. Wenn Herr Breidsma damals sagte, er hatte mal einen Betrieb mit 80 Kühe in Holland, ich glaube nur eine kurze Zeit, ansonsten war er auch mal Milchkutscher, wie er erzählt hat.
Dann habe ich zu ihm gesagt, pass auf, du bist den Laden nicht gewachsen, das ist zu groß für dich. Aber er war ja so galant und so verpicht, er hat gesagt, das schafft er, das schafft er. Ja, und er hat es ja bewiesen. Ja. Jedenfalls wird dat zo ingeschätzt, dat een vleidige lui doen. Den Kram, die 300 Kühe machen, mit einem Mann, den er nu hat da noch, der macht das mit den Jungs alleine und der Frau, bedeutet schon was. Also von Dahnsdorf hier hätte keiner gemacht. Dann wäre das alles liegen geblieben. Wäre schrecklich gewesen. Wat voelt u vooral op hier in Oost-Duitsland? Alles een gries, eerst. Ja, en jongens is ab 4 uur is alles dood. Der. Ik is nergens meer heen. Nee. Kijk, jongens naar hem zeggen, jongen, ik heb een partje biljart spelen en ik ging gewoon naar een kroeg daar, dat wil ze maar hebben. Daar komt maar een beetje verder van verdrieten. Mist dat? Ja, voor wie kan wel. Ik heb met vrienden praten en dat mist wel een beetje. Ja. Nou rijden we 44 tot 50 kilometer om naar een bioscoop te komen. Dat is ik tamelijk veel, vind ik. Maar als we de film die hadden, dan is het meer zo... Ja, we 11 uur. En als we thuis binnen, dan is het 12 uur geweest. Ja. En dan ja, is melk om 4 uur. Best wel aardig kapot dan de volgende dag. Willem Bruidsma had na 5 jaar een moderne en efficiënte veehouderij van het oude steedsbedrijf maken. De 350 malke kei worden met computers in de gaten houden en ze krijgen voer uit Nederland. Doet Bruidsma in 1991 toevallig door zijn werk in West-Duitsland met de LPG van Dahnsdorf in contact kwam, weer gauw bered. Dit weer de kans om weer boer te worden. En ik heb thuis bij de vrouw heb ik nog nooit verteld, ja. Helemaal niks. Ik denk, als ik dat vertel, dan weet ik wel wat er komt. Nou, ik ging nog 2 keer heen en toen kwam een huis daar. Ik zei, familiebijeenkomst. Nou, wat is er dan? Want ze wisten wel dat ik hier in Oost-Duitsland weer natuurlijk, maar wat ik voor hier wisten ze niks van. Ik zei, ik kan een plaats krijgen. Een plaats? Ja. Ik zei, wat verschrikkelijk groot, jongen. Ik zei, dat wil ik hebben. Maar de jongens praten, ik zei, wat wil je? Ik zei, want die zit een goede squal. Ik zei, dit wordt een heel oorleven. Heim de nacht aan. Ah, jongen, natuurlijk, hè. Vooral de jongens natuurlijk. Trekkerrieden en alles, dat kan je wel voorstellen. Nou, de vrouw ja, die weet eerst net zo voor. Nou, ik zei, toch. Nou, ik zei, kom, in de auto, ik zal die direct zien letten. Zij hier maar beginnen. Nou ja, toen zei ze al net zo voor. Ik denk, nou, dat is wel goed, zeker. Ja. Nou ja. Ik wie de eerste keer weekje heel jullie. En ik denk van 3 weken van tevoren had hij me dat verteld. Ik wist wel dat er hier dus een peker was hier. Maar dat echt zelf herinneren woord wist ik dus eerst niet. En hoe zit jij eerst? Ik net zo heel blied. Nee, echt niet. Hoe zijn het? Nou, ik hier er eigenlijk helemaal geen ocht aan. Ik viel met de poedel wel. Ik hier daar, kennissen genoeg. Een beetje contact met het dorp hebben zien. Het viel me al best het zin. En ik heb helemaal geen zin om nog werk bij te beginnen, eerlijk gezegd. Maar ja, de man je dan. Mij, hè. Maar ja, toen je kans weer ik niks, hè. Wist dat nou de eerste keer? Oh ja. Gries die meer. Min 20 graden weer in de kerk aan de eerste nacht. Veel secreter wist, nou, moest zwemmen. Als je eerst in de garde. Ja, en dat is nog helemaal voor. Veel zin je nooit thuis. Ja. Ja. Toch wel. Wat is het moeilijkste eerst? Het moeilijkste? Tja. Eigenlijk alles. Omdat de meesten, ik wel, maar de meesten zijn nog sceptisch. Die houden zich echt op mijn afstand van, nou, wat doe je hem en wat denk je hem? Toen kwam ze net zo gauw tussen als die nooit waar wist. Dan wien ze alle jaren openhartig, koos direct met praten en dat wie er hier echt net bij. Dat moest wel één wennen.
war nie in der Partei, was sie mir ja sehr angekreuzt haben immer hier. Aber anscheinend haben sie doch Fachkräfte gebraucht. Jedenfalls wurde ich dann 73 den Abteilungsleiter in der Pflanzenproduktion damals hier, die über 10 Gemeinden sich belief. Und da war ich Abteilungsleiter hier von 5 Dörfern. Wir hatten 3000 Hektar hier. Warum waren Sie nicht in die Partei? Weil, kann ich Ihnen sagen, meine Frau, ihr Vater war in der NSDAP. Und 1945 haben sie den abgeholt. Also der hat keinen Menschen was getan gehabt, haben sie den abgeholt und der ist dann umgekommen. Und da hatte ich mir eigentlich geschworen, nie eine Partei reinzugehen. Ja. Oh Mann. Die Katastrophe jetzt hier, ja. Ja, hier waren die Papiere drin. Ersatzteilkataloge sind noch vorhanden. Das Schlüsselbrett existiert sogar noch mit ein paar Schlüssel. Naja, war alles beschriftet, wo welcher Schlüssel hingehört. Ist noch dran. Der Tisch, der stand hier. Da hatten wir ein bisschen Waschbecken zum Händewaschen. Tja, auf engstem Raum war alles beisammen. Es hat aber gut funktioniert. Da moest het afgestemd worden of ik überhaupt hier op die plaats mocht. Want het probleem weer, als ook ik 100 miljoen heb, ik kon die plaats net keepje. Dat kon toen in 91 net. Maar ja, ik zei, als ik dat doe neem, dan word ik nou aan de gang. Nou ja, en toen moesten we dan bij me komen daar. Nee, dat weer nou echt DDR-systeem, ja. Brigadier dit en brigadier dat en brigadier dit. En om het taal te heen, zo. En dan praten, hoe doen we dat? Ja. Nou, ik zei, weet je wat? Ik zei, het eerste jaar hier, dan doen we dat zo. Dan ging ik gewoon op leenshest. Nee, ja, op leenshest. Ja, wat wil je dan verzien? Nou, ik zei 5.000 gewoon in de maand, want bruto, hè. Ik zei, mijn oude kosten naar het westen daar en dit en dat. Ik zei, dat verzin ik dan niks. Nou, dat is eigenlijk mijn vreemd dan. 5.000 gewoon, weet je hoeveel dat is? Ja, ik zei, dan gewoon heel normaal. Nou, ik zei, ging het onder. Ik zei, weet je wat? Ik zei, die man die daar zit, dat is ik een brigadier. Ik zei, dat leren we ook hè. Hij zei, wist je wat verzinnest? Oh, ik zei, dat zal ik wel 12 toen wel, denk ik net. Ja, hij zei, 1300. Ik zei, 8 toen. 1300 gonen. Ja, maar ik zei, dat kan ik net verwerken. Nou ja, maar ze woonden net oors. Toen zei die chef hier, hij zei, we kunnen wel oors doen. Hij zei, dan krijg je 1300 gonen. En de winst die is per maand makkers. Maar hij zei op dat moment altijd het beste verliezen. Maar ja, ik denk, wat is het? Ik denk 28 mensen. Ik denk, nou, ik zei, door wat. Toen ben ik eind juli, daar heb ik een caravan in Jadel zet. En dan ben je zitten gaan. Toen werd er helemaal niks zeker. Ook het keepje koer, weer niks zeker. Helemaal niks. Ik moet eerst maar zeggen, die kei stond al aan de kettingsvast. Op een rij. En dat ik als terug op kan letten, met zoveel meesken, omdat die kei vast is, gebruik je zoveel meesken. En ik denk, weet je wat, ik ga die kei het loon in, want gas genoeg om huis. Dan heb ik in ieder geval dat sparen, dat die kei hun gas zelf ophellen kennen. Dan kan ik al trekkerridders eruit smitten. Nou, uitsmitten, maar ontslaan. Aufgrund der Technik, die jetzt vorhanden ist, schaffen das eben weniger Leute. Die Technik, die wir damals hatten, war ja teilweise auch sehr veraltet und viel zu aufwendig. Andererseits war es auch so, es waren genügend Leute da. Die mussten ja irgendwie beschäftigt werden. Der Kreis hat einfach gesagt, hier sind noch ein paar Leute, die habt ihr unterzubringen und erledigt. Auch Arbeit zu geben. Die LPG war doch praktisch die melkende Kuh im ganzen Dorf. Die war für alles da. En toen die kei losmaken, konden ze kwalijk rennen. Die waren zo verschrikkelijk stief. En toen kwamen ze in het land, nou dat konden ze helemaal niet. En stroomtrekken konden ze net, stekken konden ze net. Nou,
Die meesten konden net met de kei omgaan. Maar ja, in ieder geval, we hadden troon in en we in de kei boeten. Nou, dat begon ellende best. Toen waren we echt uren en uren aan het melken. En die meesten klagen en dienen. En... Die erste Zeit, dachte ich ja schon, waren sie alle sehr misstrauisch. Dann ging es ja los, hatte ja kein Eigenkapital. Und Kredit von der Bank zu kriegen, und du hast kein Grund und Boden oder Werte, ist das ja schon ganz schlecht geworden. Dat weer het zwierste eigenlijk dan wel. Dat strijd met die bank, altijd maar weer vechten. Maar ja, je went er op plaats aan, hè? Je moet een beetje hut worden. Ik snel, per meegen, ik zei, kom weer wat, we gaan direct. Dat is een blok hier, dat zijn 2 stallen. In de midden is een dwergstaltje. Dat ik een beetje uitrekken, ik zei, daar gaan we een melkstal bouwen. Allemaal heel snel. Hij meent dat het moet dan. Get de dwars doorheen, dan moet dat. Is het dat wurg? Achteraf wel. Maar ik heb wel gedacht van... Je moet net oorzaam man. Nou, dat begon de ellende helemaal. Want die meesten die zijn en denken wij net in melken. Ja, es kam auch zu plötzlich, möchte ich sagen. Es kam zu plötzlich. Aber was soll's? Das ist eben so der Weltlauf. So. Maar ik denk, dan moet ik eerst de veert maar eens opbellen. En hij moet die jaren maar eens onderzoeken. Of die jaren, ik al wel tip-top bijna. Nou, dat hebben we onderzocht. 95% hier majestitis. We zo'n bent hier naar huis aan, maar dat moet nog komen. Want dit is? Dit is Kellerstal West. Dit is nog verbouwd als huis. Maar dat weer het doel. We zo'n eigenlijk bent hier naar huis bouwen. Maar er moest afvallen gebeuren, dat we gewoon net te doen. En toen ben we gewoon begonnen dit gebouw een beetje om te bouwen. Dat weer sneller en praktischer. De melkstal weer toen de helft klaar en toen kwamen de eerste HF-pinken. En toen zijn die arbeiders weg. Ja, maar die beesten die hebben we net melken. Maar dat willen we net. Und wir müssen auch noch sehen, der wird immer gleich, der reagiert immer mächtig. Und da ging das eben ganz und ja auseinander. Daar heb ik zijn Rudy zijn, weet wat we doen? We zal snel zijn dat die melkstal klaar komt. En dan meestal alle weer eruit. Op 2 treinen rijden. En dan doen we het zelf. En dat is dus de eerste kans, want ik geloof net dat we hier zo verder mee komen. Nou, dat hebben we toen ook gedaan en toen is het dus aardig beter gegaan. Was hat das Dorf davon gefunden, dass alle Leute weg mussten? Ja, die waren sehr enttäuscht. Waren alle sehr enttäuscht. Ja. Oder sagen wir zumindest die Mehrheit. Die Mehrheit, ja. En toen kwam de directeur bij me. Hij zei, jongen, maar dit ken het. Toen kreeg alle mensen samen net voortsmieden. En toen zei hij, wat zei mij, dat vier ik nooit weer. Du Sklaventreiber. Und der Herr Breitzmer hat zwar gesagt, er würde mich gerne einstellen, aber bezahlen kann er nicht. Das geht nicht. Daraufhin habe ich gesagt, dann komme ich auch nicht. So, und habe beim Arbeitsamt meinen Vorruhestand angemeldet. Ansonsten wäre ich ja damals nicht mehr mit reingekommen in den Vorruhestand. Es lief bis Dezember 91 und davon habe ich dann Gebrauch gemacht. Nou, ik heb eerst een oude trapje van een arbeider van huis. En die hier een oude trapje rondstaan, die vroeger als de trapje net hebben moest. En ik, ja, direct wel. En hij ging eerst een jaar alleen maar rondrijden. Maar toen is er net de carrosserie, die is allemaal online geweest. Die ik nou toen in zijn Birma zette. Ja, die moest hem voort van heid. Maar hij moest net nog een ding op die hem. Ja, dan zijn we dat ding op voort. Op de bossen ding al uitbekonden. Ik zei, dat bouw ik dat ding uitbekonden. En dan maakte ze er wat van. En toen zou ik erop komen. Vrij gewoon dwalen met worsten. Gewoon krassen. Gewoon kanker heel lekker.
nodig? Ja hoor, veel makkelijk. Goed, kom maar. Dit plakje hier, hè? Wat betekent dat voor jou? Ja, een beetje uitrust hier, relaxen. Ja, het is eigenlijk het enige plekje wat mij het te zitten. Ja, ik mijn hobby. Dat vind ik wel heel mooi bij die beestjes te zitten en te zien wat ze doen. Dat is wel leuk. Ik schakel gewoon al en dan check je en zit er ergens in de hoek of zo. En dan is voor mij, de wereld is zo goed dan als die voor mij dan. Ik keer dan alleen maar een show, maar meer net. Dat is alles voorbij. Dat is mooi, meer Ja, een hartstikke mooie. Ik weet een soort vrijheid. Hier ben ik helemaal voor mij alleenig. Gewoon een soort vrijheid voor mij. Ich bin in Vorruhestand gegangen damals. Und dann bin ich hinterher. Die haben sie alle Mann gesagt, du wirst die 35 Jahre lang mit Leuten zu tun und nur mit jemals zu Hause sitzen. Aber das war wirklich nicht leicht. Also, ich möchte sagen, das erste Vierteljahr, ja, ich bin dann sowieso viel rausgegangen und alles so mit mir war. Aber es bedeutet wirklich schon was, wenn man sich dann hinstellt und sagt, nun mit, wie alt war ich dann? 58, ja. Du wirst nicht mehr gebraucht. Ja, man fühlt sich wirklich dumm. Ik zei, als je mij ondersteunt, dat ik normale prijskrijg door kan. En dat moet weer. Nou ja, daar heb ik te lang mee wachten. En wij hier in het Glok. Glok moet je net zeggen. Ja, Glok, je hebt maar wat dieren in het begin. En dat paste mooi. Die voergang, die krijgt zo breed. Als die beide... Alleen nog, de techniek op zichzelf, dat heb ik nooit, want dat kennen wij alleen nog ik net. Maar die firma die eerst, die ik. Tot eind december hebben we nog geen zekerheid dat we dit niet kijken. Moet je me voorstellen. Als ik dat nou al je denk, wat voor risico aangegaan ben. Maar, die jongens zijn nooit niks zijn, omdat ik hier steengegaan ben, omdat ik zo volle dieren hier, konden ze me ergens net meer eruit kopen. Zo, dan moet ik maar zeggen, wij zijn er heel mooi in geroegelen. Want als je jaren dat dit keepje moet, nou, dan moet je wel 4 miljoen meenemen. Hè? Nou, en ik zal je wel vertellen, nou doggen we er al maar met heel weinig mensen. We hebben helemaal geen loonkosten. Nee? En toch, het rijkt van voren met het net. Ze zeggen dan, lessen hier ik wat Belgen en zo, die laken er maar om. Ik denk op het moment dat je, trots alle problemen in Holland, dat je daar aardig beter voor zit als wij, als grote bedrijven in Oost-Duitsland. Want er is een hartstikke breed. Maar, zeg ik dat nou goed, zoals je weer zo, alle mensen die stil binnen. Hè? Dat is het doos. Ik geloof, ik ben nadenkender. Ik denk meer na. Een beetje meer afwegen de dingen. Vroeger wie ik impulsief, koe alle jaren volle makkelijker. Zuster denk toch een beetje was. Gaat net zo makkelijk meer. Nee, sorry, eerst is een beetje sceptisch alles. Omdat je het al produceren wie en zo gewoon. Ja, zul je toch was het zin aan. Als ik alleen dat je in een huishouding zit, moest houd ik het direct net vol. Want dan wordt het eentonig, hè? Juist dat het in het kantoor zit, de meesten hier ontvangst is, het is een beetje afwisselend. Het is nooit gelijk. Elke dag is zoals. Wat doe je in het kantoor? Ik doe de hele boekhouding, de loonlisten. En ik ga de hele computer van de melkstal verwerken ik alweer. Daar ben ik per uur en dag bezig. En dat soort kansen heeft ergens zoals ik net kreeg? Nee, en dat vind ik prachtig mooi werk.
Sechs Brötchen. Wiedersehen. 6 Brötchen. Und 5 Semmeln. In het begin vonden ze het prachtig. Een Hollander. En daar werd ik een over praat. Als ik een keer met een Oost-Duitser ergens wie, dan zijn ze, oh, dat is us Hollander. Us Hollander, zo zijn ze het in het begin. Iedereen weer vrolijk en net in huis. En toen begon de ellende, zo moet ik zeggen. Want ik de Oost-Duitsers, die hebben iets dienen. Wij zijn ik de consequentie net van voor Schenkoen. Krijg zoals wij. En wij voelen echt een vijandigheid. Die meesten willen ons lijn. Die meesten die groeten ons net. Die praten net met ons. Dat we, ja, hoe moet ik zeggen, toevallig bij een man stonden. En er kwam ons Duits erbij, dat draaide ze zo om. Dan stond je alleen nog. In het begin. Dat we soms wel eens hurt. Je wordt hechter met een ander. Je springt meer van een ander in. Toch? Het familieleven is wat dan wel nummer 1 hier. Ja, maar vanmorgen heb ik die in de coach om 12 en 42. Wie stond er wat van? Ja, dat is zeker. En wat gebeurt er niet een keer? Dit hier. Of slaat het er niet een keer om het waar? Wij worden wel vriendelijk begroet in het dorp. We praten met de meesten. Wat is er gebeurd? Wij hebben bijvoorbeeld tuinen online. Dat is iets van die meesten, dat snappen ze helemaal niet. We zien altijd, dat heb ik dus van de Eeuweljet, zien altijd een tocht. Dat kwam nog een beetje naar voren. Die Hollander komt hier, die bouwt het op en die verkebert het aan een heel duur. En dan gaat er weer waarom. Dat weer als de kernpunt. Ze hebben geen vertrouwen in ons als Boetelanders. Want er is een hele product gebeurd dat uit West-Duitsland of Holland, wat overal is. Dus meesten alleen nog maar wat heel goedkoop kocht, op goedgelovigheid van die meesten en duur verkocht. Maar dat weer bij ons net. We hebben tuinlijn, we hebben de stallen gebouwd, we hebben alles die. En we hebben altijd werkt. Nou merkt men in één keer, ze krijgen een beetje respect voor ons. Wij klagen nooit. Wij vragen net naar de meesten helpen ons. We hebben ons gong. Zoals het altijd, zo je dat spreekwoord. Door die plicht en let u uw rapje. Als uur maak ik het bed. Dan maak ik mijn kleren door. Dan breng ik mijn man naar de bushaus. Dan wacht ik een beetje. En dan ga ik heen. Ga ik zo'n Horst ongeveer. Dan ga ik naar Schwaller. Maar het wordt niet meest, maar het niet opstaan. Weet ik net waarom. En dan zong je wel wat en zo. Zonder Ben is het moeilijk geweest. Die Ben die maakt een squalla, die jouw orencontacten, of is er nog minder tussen, volgens mij. De Ben die brengen Ben mij, die mem de praat een keer mij. En als die net gewoon hier is, weet ik niet hoe het dan nou hier. En die jongens? Die jongens, die brengen als vrienden mij. Het is toch een beetje, ja, zonder Ben. Dan wie ik net best, denk ik. Zo. Goedemorgen. Is het leuk op school? Nou, dat is even wel leuk. Ik wil eens net. Even is het net zo goed. Wanneer net? Dat is wanneer ik een strengere leraar krijg. En dat ik vaker het niet een scheißen krijg. En het scheißen 4 en het 3. En zo. En die cijfers, dat gaat hier over om, hè? Ja. De 1 is goed en de 6 is schlecht. Herbstbild. Dies ist ein Herbsttag, wie ich keinen sah. Die Luft ist still, als atme ich kaum. In de boerderij is het leuker iets als net een boerderij. Ja. Dus het is etwas leuker. Hoe dat? Weet ik niet. Dus, krijg je beter wat waan. Dus, krijg je vaker vrienden, waar je hier een boerderij bent, kan je ook vaker voor. Dikkie. Nee, kom eens. Du hast een eigen ko, hè? Ja, dat is die Dikkie. En die is mooi ko. Ja, het wel mooi ja. En ja, het had wel mooie borden en zo. Die is de eerste ko die een keer bij ons gehoord had. Also bij de Nijnkou. Dat is de eerste. Daarom hebben ik zij Tandian en ik Dikkie jong. En die komt ook als erop. Ja.
Maar ik echt wat zo'n fretten had, dan komen ze net. Vraagt ik wel eens mee? Ja. Wat vertel ze dan? Zo dat ik een probleem heb of zo. Dat vertel ik hem. Wil ik een keer met mijn vrienden een keer net zo goed van bijkomen, dan helpt ze me irgendwie zo. Irgendwie goed. Zoekt ergens zoals wij je willen? Zou ik hier willen? Nee, dat wil ik niet. Want wij zijn ooit bezig mee. Dan blijf ik niet hier. Dat snap je niet, hè? Hoe smaakt het niet? Mijn vrienden had voor vaker gezegd dat je echt wel een boerderij hebben wil. Maar als je een keer sliep had, dan zei ze, nee, ik wil wel graag net hier zijn, ja. Ze is net zo goed. Waarom niet? Wat zei ze dan? Maar ze zei zo ongeveer dat wij altijd niet zo werken maken, dat ik het werken maak en zo. Ik vind dat zou wel altijd met boerderij bent. Jongens, stilte! Surprise, surprise! Als je nou als hier al je in langs gaat, dan die schöne jonge dames, die snijden euch een stuk vlees af. Ja. Hè? Dan hierin heb ik een vlees, en toch een derde bier. En daarachter is het wat buffet. Je hebt er één bij. Ja? En dan... Zit bedrijf? Realistisch. Dit is een man die de leeft van mijn realiteit heeft. Die weet precies wat hij doet. Ze krijgt het eruit. Als ze straks subsidie zou gaan, dan ben die oordroom die het al hier akkerbouw gaat. Die weten net hoe ze ervoor stellen. En deze die draait ik op zijn geweten. Zo'n idee heb ik ervan. Ik vind het hartstikke mooi. Zo'n je heen willen? Nee. Nee, ik vind het heel mooi, ik vind het heel prachtig. Maar ik wil net naar het boekenland. Dat mij maar mooi en blijer zitten. Wat je ben je heen? Het is te bereden. En dan als in Nederland geen toekomst had, dan zei ik, nou, dan mag het boekenland gaan. En ik denk, nou, dat ik ze realistisch wijzen, maar dat voor u ben er net al met toekomst is in Nederland. Hey, wij hebben een peerswarm. Nou, zal je geboren worden wel. Dan moet er wordt het goed worden. Dat is gewoon de realiteit. Ja, ik vind het al gewoon een beetje groot jaar. Als het nodig is, het gaat uiteindelijk toch om het eindresultaat. En ja, daar halen ze het uit het grote af, uit het intensieve. Ik vind dat hij het wel heel realistisch bestuurt. Dat hij zei, ik moet erom denken dat ik mijn bijen net een volle werkje liet. Ja. Oors bij ze stikken. Ja, dat je mag erop passen. Voordat ze straks wat op middelbare leeftijd binnen. Want die bijen die werken hier werkelijk. Nou, ik neem een petje de vrouw, die bijen die werken hier al een machtige hut. Want de ene en de oren, ze melken om de beurt, maar en jongens melken ze mij. Ja. En dat maar de ene melkt daarvoor dat je de jongens en oorsom. Nou, die bijen dan net zo verschrikkelijk oud. Nou, dan neem ik werkelijk weer mijn petievrouw, want die doet hier een fantastisch stuk werk. Zo niet van jou bij een vliegen? Ja, en ze delen het ik. Dat weet ik. Binnen volledige boeren, allebei. Hebben ik hun orentakken wel, maar ja, ik weet zeker van u ben dat ze hun volledig inzetten. Je zoen het net van jou bij een Van mij, nee. Ja, dan moet ze, als ze dan nou gigantisch vervelen, dan weet het heel anders, want dan denken ze het zelf wel. Maar als zij daar geen 100% vervelen, dan zou ik dat ik net vreten willen. En even zo'n nice studie en alles. Nee, zoek niet van. Leuk. En ik denk ik zo mijn band denken, maar kijk ze wat die man zei. En je bent gauw dat je dat bent te gauw, te jong, niet zetten voor een hele prut. En ze kan me niet eens stikken. Waarom het dit betonreis al uit? Het oude systeem weer gewoon fjouwen rijden kei. En met kerkensversboen. En omdat die moderne stallen zei is dat de kei vrij rennen, passen die maten net meer. En daarom moest de voergang verlengd worden. Dat we 3 rijen boksen erin kregen.
Ik ben al van mezelf een beetje hut. Slang het meestal wel van mijn meesten. Maar waar aardt het in uit? Natuurlijk, je moet een hut wezen om in zo'n land dat überhaupt te overleven. Maar wat is er bij mij gebeurd? Nergens naar schoen. Nooit naar de dokter toe. Wie het reinleden, interesseert niks. Gewoon terugwerken. Ik heb natuurlijk de consequenties daarvan. Dat mijn voeten aardig versleten ben. Ik ren net zo goed meer. Daar heb ik brood les van. Dat komt natuurlijk van het werk. Ik heb me verwerkt. Maar het is me wel geweest. Ik heb vroeger geen kansen gehad. Ik heb altijd gezegd, ik probeer mijn ben dat te jaar wat ik vroeg miste. En ik ben hierheen gegaan, net alleen van mezelf. Dat is wel een beetje makkelijk praten misschien, maar dat denk ik echt door. Ik ben hierheen gegaan om mijn ben een toekomst te gaan. Maar een hele goede toekomst. Ik zal je nooit echt de vruchten ervan plukken. Dat wordt nog te lang. Maar u ben die hij aanzien in de toekomst echt een modern bedrijf. En daar doe ik bijna alles voor. Hij zegt echt van iedereen, als het die wil een mat, dan zal dat les aan thuis. Echt aan het einde te werken. Hij is de laatste die zei, ik ken hem meer. Als zal het bloed van een poort, nou, hij rent terug. Echt in Friese huddenkop. Dwarskop. Terug zetten. Is het dat wurg, denk je? Ik denk het wel. Maar aan de andere kant denk ik, nou, skil had het al die les van. Hè? Nou hebben we een mooie plaats. En, ja. Maar hij is zich vervroten en dat vind ik jammer dat hij net maken. Ik denk er wel eens aan dat die jongens dat nou dwaan gaan van u, om u net teleur te stellen. Maar om dat u de wij te gaan, kennen, als ouders kennen we dat net. Wij kennen, daar hebben we helemaal geen mogelijkheden om zelf hier in deze jongens in te dringen. Om te zeggen, jongens, je mag je geen schuldgevoel hebben als je moet stoppen. Daar kom je net uit. Van mijn kant, ik heb verplichtingen zien hoe ik ben. Ik ben heb geen verplichtingen zien over mij. Maar ik denk wel dat de jongens wel denken, als het net doen zoen, dat wij zo teleurgesteld zijn, dat ken ik net. Omdat we te volle mij maken hier. Want we hebben al een paar keer ervoor staan dat je alles verkeerd doet. De banken hebben u wat daar zijn. We hebben gekocht en de bank kwam net met geld. We hebben de eerste 2 jaar hebben we nooit met een bank te samenwerkt. Er was geen bank die hier wat dwaan woer. Nou, om zo'n plaats op te bouwen zonder een bank, dat is net makkelijk. Absoluut net. Dat zou ik nooit weer in aanreden. Maar dat weer toen zo. En die financiële kant, dat slaat wel op een gezin heen. En ik denk, zoals ik die jongens ken, dat hebben we oorstaan. Om zulks te oorstaan, om zonder banken dat te doen. Zoveel risico erin. Er is geen waarom. Je kan alleen maar voorwaarts. Want als je nou stopt met zoeken, dan is alles om een ochtwest. Want die jongens, ze zijn nooit naar verenigingswest. Die ben je net. Disco's is hier slecht. Dus die jongens die moeten enorm veel insteken. Als we nou zeggen zo'n stapje ermee, dan vallen die in z'n god. Ik geloof net dat ze weer terugkomen in de wereld. Hij doet de hoofdzaak voor u, dan zei ik al die weg. Ja, maar dat vind ik mooi dat hij dat zag. Dat hij zich zo opvult voor u. Dat vind ik geweldig. Maar is het een geweldige druk? Want als nog net boer werden zoest, dan zou je geweldig teleurgesteld wezen. Ja, op een kant, ja, nou wel. En hij de klimmer als een boer worden, dan doe ik wat voor. Maar als je een wol in boer wordt, dan hoeft er aan te beginnen, dan is een begin zonder einde. Hè. Dan had ik klimkast en wij waren toen zijn we willen boer worden. En dat stierde ik. Ik was net één keer in de Jood zitten, ik wil boer. En dan die al je zei, oh nee, het bevalt me net, dat ken net. Dat kan net meidje. Ik denk dat het beter is. Dus gewoon van die leeftijd in oren plak. Ja,
sommige dingen denk ik wel, en sommige dingen niet. Sully kennen in de vrije tijd meer doen dan ik. En ik straks een toekomst. Ik ga het roos zetten zijn straks. En die jongens die naar Holland zitten, daar zal ik wel PSB zitten die ik wil een goede toekomst van hun ouders krijgen. Maar die meesten die zal het wel helemaal op zichzelf alleen het doen moeten. Dat is ook als mijn voordeel. Ik ben nu iedere keer met Henkel aan het rekenen. Waar verzin moment op het meer staat. Aan het melkerij of dit? Maar ik vind een diving perfect, hè? Dat is gewoon geweldig, joh. Oh, net? Ja, hartstikke mooi. Ja, ik moet maar zo zeggen. Ik vind het altijd het allermooiste als ik hier zo'n bus vol mensen heb. Dat, hoe moet ik het zeggen, dat die mensen een beetje light zien. En dat ze zeggen, mensen jongen, dit is wat. Dit is prachtig. En als ik het prachtig vind, kan ik het een beetje oerbrengen, denk ik. En dat, ja. Zo snel waarom naar Friesland? Als ik de hele plaats meenemen koer, direct. Maar ik mis Friesland wel. Maar het is net mogelijk. Dus we proberen een beetje Friesland hierheen te hebben. Dat is altijd net makkelijk. Maar we proberen het. Dit is een beetje Friesland vandaag. Dit is voor mij echt een... Nou, vooral omdat het Friesland is en wat Fries praat, dat doet je wat. Maar je merkt nou net dat je in Oost-Duitsland zit. Echt net. Ja. Ik denk familie Brijsma dat het een hele indrukwekkende dag geweest is. Je kwam van de morgen wat smeuig hoor, maar jou als pionier had je geweldig dingen. En ik ga echt wel vernomen, dat wil ik er even bij zeggen, dat hadden de meesten misschien net yet, maar die beide jongens wat die net presteerd had, op tussenleeftijd, nou dat is geweldig. En ik vind, jongens, we gaan maken, want voor deze mensen wel even een applausje in het werk. Nou jongen, dat is fantastisch. Dan wordt dan naar de wat u Friesland lijkt. Kalmer kaas, hè? Ja. Dat zullen we haast elke jaar op een reclame hier, hè? Dat die man dan met zijn melkbus nog altijd komt. Hè? Maar fantastisch, hè? Bedankt. Ja, ja, neem maar dat voor de vrouw, hè? Ja, waarom naar West-Duitsland zoek ik wel bij wij kan. En waarom naar Friesland? Ja, direct. Maar dat is wel een droomblauw. Dat zou ik net zeggen. De zwan wil ik net. Skierlijk? Ik weet niet. Ik ben bang dat ik het net doe. Omdat er bij hier dan zitten. Als die eens een stuk van die leven hoort, daar ben een vriend ik al een beetje verwetteren. Ik denk dat staan ik hier blauw is. Toen ik hier kwam, die kon mij net kapot krijgen. Dat was absoluut onmogelijk. Dus ik rondtrolde me heen als wat moest. Maar Jodendag zei ik, na deze 4 jaar, dat het me zo sloopt, lichamelijk zoals geestelijk, dat ik nou dingen soms nog waar ik mezelf over verwonder. Hoe moet ik dat zeggen? We zijn volle zachter worden. Als ik nou, zoals ik nou ben, dus zachter worden en nou, wat van opzicht dan ik, maar als ik nou, zoals ik me nou viel, mooier weer heen moest, dat hier geen maand volhouden. Dan wie ik in me kwam zwart.